Alles weer in het liekwicht. 4 eerst in de liek en 6 gelijk. Ja, Jansen ook, maar je rekken die bal 2 keer en dan... Zo is kies er weer van de punten tweet. En dan komt op een hele onvertuurlijke wijze de meesten van het parcours van Marie Hetske Leddinga. De 4 bordjes onder de telegraaf van het parcours van Evelien Westra. Looit een dikke keertje. Joutsen ook maar mat onderhouden en dan krijgen ze er net onder. En dan weten we dat het parcours van Evelien Westra, Marike Peres en Anke Winkel nooit de twaddel is dit. We nemen als hier van Marie Hetske Leddinga, Joutsen Akkema en Marije van der Meer. Zij verliezen mooi 4 van mijn fjouwer. En 6 fjouwer.